De laatste culturele vrijplaats van Limburg gaat verdwijnen. Het Landbouwbelang in Maastricht. Het werd begin deze eeuw gekraakt door 6 jongeren. En sindsdien hebben bewoners en bezoekers het industriële gebouw getransformeerd tot een culturele broedplaats. En ook een toevluchtsoord voor de underground scenes van de stad. De documentaire Rafelrand vertelt het verhaal van het Landbouwbelang. Landbouwbelang is voor mij nog altijd een plek waar het oordeel buiten de deur ligt. Mensen beoordelen je niet. Als je gekke kleren aan hebt of loop je met een pruik rond of loop je in je naak of je staat op je hoofd. Dat vind ik in communities heel erg fijn. En als ze nu het Landbouwbelang gewoon afpakken van de lui die zich niet super comfortabel voelen in het chic en schoen plaatsje van Maastricht, dan gewoon heel veel lui het gevoel hebben dat ze nergens meer naartoe kennen. Ja, de documentaire is gemaakt door collega Nina Bokke. Nina, we krijgen in de film een inkijkje in het leven van de bewoners van Landbouwbelang. Waarom wilde je dat verhaal graag vertellen? Omdat ik denk dat dat verhaal nog nooit verteld is. Deze plek bestaat al 21 jaar lang. Daar gaat verandering in komen binnen 2 jaar, want dat hele gebied wordt verkocht. En het is gewoon een ongezien stukje cultuur in Maastricht wat zo onderbelicht is gebleven en gewoon ondergesneeuwd is door het chic en schoen. Terwijl wat hier gebeurt is gewoon uniek. We hebben hier iets unieks in niet alleen Maastricht, maar ook in Limburg. Want wat is er zo uniek aan het Landbouwbelang? Ja, dat daar mensen... nou, laat ik zo zeggen, alles wat daar wordt bedacht, dat doen ze zelf. Dus van de kamers bouwen tot de wc's inrichten, tot dingen repareren, maar ook bandjesavonden organiseren, festivals organiseren. Ze hebben kunstateliers. Eigenlijk kun je op die plek terecht als je 0 middelen hebt, maar wel ideeën. En met name als je dus ook geen geld hebt. Dan bedenken ze daar samen van, goh, vinden we dit een goed idee? Dient het een maatschappelijk of een cultureel belang? Staan we hier met z'n allen achter om dit te faciliteren? Want er wonen natuurlijk ook mensen. Je kunt daar gewoon alle kanten uit. Je hebt daar de vrijheid om jezelf te ontwikkelen. En heel veel mensen, denk ik, in Maastricht, die zien inderdaad dat plaatje wat je nu zegt, een beetje een... Die weten niet wat zich daar achter afspeelt. Nee, die denken van, ja, er liggen allemaal junks en zo. Dat hoor je vaak, hè. Terwijl... Daar wonen en werken gewoon mensen die daar zelf heel hard aan werken. Om die plek zo mooi te maken. Culturele activiteiten. We zien de bewoners van jong 21 tot een meneer van 90. Ja, inmiddels is die 91. 91, nog jarig geweest ook. Het einde is nabij. Een projectontwikkelaar die gaat dat terrein uiteindelijk kopen. Wordt later dit jaar bekend hoe dat eruit gaat zien en wat er gaat gebeuren. Is dat een gemis voor de stad? Dat is een enorm gemis voor de stad. Echt waar. Ja, ik kom er al 21 jaar. Dit is de laatste plek hier in Limburg. Er zijn al meerdere plekken, iets kleiner, ook in Maastricht geweest. Die hebben ze eigenlijk ook de nek omgedraaid. Om het even zwart-wit te zeggen. Dit is de laatste plek en je verliest hiermee echt gewoon echt een culturele broedplaats voor scenes en voor kunstvormen die je niet van bovenaf kan regelen. Dit is allemaal van onderop zonder subsidie geregeld. En dan krijg je hele andere projecten, heel onafhankelijk. Ja, tot slot, hoe zien de bewoners hun toekomst voor zich? Want uiteindelijk gaat het er wel aan als het aan de gemeente ligt. Ja, kijk, zij weten natuurlijk ook al heel lang dat dit tijdelijk is. Hè. Dat is natuurlijk ook het principe van kraken. Alleen die plek die is wel uitgegroeid tot een creative hub, zeg maar. Die het eigenlijk zou verdienen om te blijven bestaan. Waarbij alle initiatieven bij elkaar zouden blijven. Ja, wat de toekomst is, dat ligt eraan. Dat is voor elke bewoner, laten we zeggen, ligt die anders. De een gaat weg, de ander blijft nog... of gaat naar het buitenland of wil misschien ergens anders gaan kraken. Maar het zijn allemaal verschillende mensen en ook verschillende initiatieven die er zitten. Dus dat is nog helemaal de vraag waar alles terecht komt en of het nog terugkomt. Niet in deze vorm, denk ik, in ieder geval.